Ik wil iedereen welkom heten. Let's open with a word of prayer. Laten we openen met een woord van gebed. Holy God, Heilige God, as we consider our role in prophecy, als we de rol die wij spelen nagaan in de profetie, the responsibility that we have, dan zien we de verantwoordelijkheid die we hebben. not only to observe and understand, Niet alleen maar om te observeren en te begrijpen, but to participate, maar ook deel te hebben daaraan, experience, het te ervaren and shape and mold prophecy. en het veranderen en het maken van profetie. As we hold your hand, Als wij uw hand vasthouden, we ask that you would guide and direct us we vragen u dat u ons leidt en richting geeft to make the right choices, om de juiste keuzes te kunnen maken. the momentous events that are spoken in inspiration, De belangrijke gebeurtenissen waarover in inspiratie is gesproken, are upon us. zijn op ons. The times have found us. De tijd heeft ons gevonden. May each of us be worthy of the calling that you have given us, Laat iedereen waardig zijn voor de roep die u ons hebt gegeven. and may we understand our duty, En laat ons onze taak goed begrijpen, both in our private and our public lives. zowel in onze privélevens, maar ook in het openbare leven. Amen. Amen. I want to welcome everybody back to our camp meeting. Ik wil iedereen welkom heten, weer terug op onze campmeeting. This is our second presentation. Dit is onze tweede presentatie. So we spent our first study together We hebben onze eerste studie met elkaar doorgebracht, discussing the roles of God's messengers, God's prophets. we hebben het gehad over de rol van Gods boodschappers, Gods profeten. We got some questions correct and we got some questions wrong. Er waren een aantal vragen goed beantwoord en er waren een aantal vragen niet goed beantwoord. But above all of that, I hope you enjoyed and learned something from that study. Maar bovenal hoop ik natuurlijk dat u ook wat geleerd hebt. Dat je hebt kunnen genieten van de studie. So if we can just really simply and briefly summarize the point that we were trying to make. Als we heel in het kort even willen samenvatten voor onszelf welk punt we gisteren hebben proberen te maken. There are two angels. Er zijn twee engelen. There's one that begins the work and one that completes the work. Er is er een die het werk begint en er is een die het werk volbrengt, voleindigt. And the messenger that began the work En de boodschapper die het werk begon, the keynote of their message de belangrijkste, was that we should be students of prophecy. het belangrijkste speerpunt van hun boodschap was dus dat wij studenten van de profetie zouden zijn. And because that was the entirety of that message, that perspective, Was dat nou, en omdat dat het geheel was van het perspectief dat ze we were hadden not met hun boodschap, permitted to experience what was happening around us. werd ons niet verwacht of niet toegelaten om te ervaren wat er om ons heen gebeurde. We were ambassadors. We waren ambassadeurs. But as we discussed in Matthew chapter 13, Maar als we in Mattheüs hoofdstuk 13 hebben besproken, there are not just
workers, there are plants. Er zijn niet alleen maar arbeiders, werkers, maar er zijn ook planten. And both the plants and the workers are representations of the same people. En zowel de werkers, zoals de planten, representeren eigenlijk dezelfde groep mensen. Us. Wij, ons. So an important element that was missing in the original work that we were to do. Een belangrijk element in het werk wat wij aan het doen waren, was that we were to have an experience. Is dat wij een ervaring zouden hebben. And we were to participate in the work of prophecy. En wij zouden deel hebben in het werk van profetie. And that's not the same as being observers of prophecy. En dat is niet hetzelfde als opzieners te zijn. And it was left to the work te zijn. of the last angel. En het werk van de laatste engel. To introduce this, I will call it revolutionary idea. Die laatste engel introduceert een revolutionair idee. Now, you may think in the 21st century it is unusual. Ik denk dat het misschien in de 21ste eeuw ongebruikelijk is. That it's unusual to use secular terms to explain and define prophecy, explain and define. Dat het eigenlijk ongebruikelijk is om seculaire termen te gebruiken om profetie uit te leggen. But that's only because you're sentimental. Maar dat is alleen maar omdat je sentimenteel bent. We could go back into history. Wij kunnen teruggaan in de geschiedenis. Whether it's Old Testament, New Testament. Of het nou het Oude of het Nieuwe Testament is. Or we will call the Christian dispensation. Of we noemen het de christelijke dispensatie. And we could see example after example that secular terms are brought into the Christian faith. En daarin zien we voorbeeld na voorbeeld dat er seculiere termen zijn gebruikt in profetie. So a simple example. Dus een eenvoudig voorbeeld. In English, there's a term, it's an acronym called CCM, Contemporary Christian Music. Er is een woord, een acroniem, CCM, Contemporary Christian Music. Contemporary Christian music. And this discussion is not about the rights and wrongs of that. Het gaat er nu niet om of dat nou wel of niet goed is. But Christians complain that we should not be using secular, I'll just call it rock music. Christenen noemen bijvoorbeeld rockmuziek. Hedendaagse muziek. We'll just say music that's in vogue. We should not use secular music that's in vogue to express our Christian faith. Muziek gebruiken die eigenlijk ongepast is om ons christelijk geloof If you go back 200 years, that was the rage in that day. Vroeger was dat de rage in die tijd. Many of the hymns that you sing back in when they were created were what we would call CCM, Contemporary Christian Music. De liederen die wij nu kennen, die zijn toen der tijd gemaakt, maar in die tijd was het dus CCM, Contemporary, hedendaagse muziek. Okay, so I want to borrow a secular term to help explain what our experience is today. Dus ik wil een seculaire term even lenen om uit te leggen wat ons vandaag de dag nu overkomt. It's not new, you're all familiar with it. Dat is niet nieuw, we zijn er allemaal bekend mee. But if we were to categorize
𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃's message by the phrase students of prophecy, Maar als we de studie van ouderling Jeff zouden onderstrepen met het woord studenten van profetie, which means observers of prophecy, dat betekent observeerders van profetie, then our call to action today, dan onze roep tot actie voor vandaag is dan, under the ministry of Elder Tess, onder de ministerie van ouderling Tess natuurlijk, I would suggest would be the following. dan stel ik voor dat het zoals volgt zal zijn. It's not the only term, but it's just one that I think expresses the point that I want to make. Niet de enigste term, maar het is in ieder geval hetgeen wat ik vind wat belangrijk wat nu betoond moet worden. The personal is political. Het persoonlijke is Now, I'm not going politiek. to spend time defining that phrase, that statement. Can you repeat it? So it can have various meanings, Het kan verschillende betekenissen hebben. but it talks about two aspects of your personhood. Het beschrijft twee aspecten van je persoonlijkheid. Your private life Je and your public life. privéleven en je openbare leven. Publiekelijk leven. And as I say, without defining it, the phrase says that your personal experience De zin die ik net zei, dat I is can dat hear je persoonlijke ervaring your personal experience has political implications. dat je persoonlijke ervaringen politieke implicaties heeft. That is not a definition, Dat is niet een definitie, but I want to borrow that secular phrase maar ik wil deze seculiere because I zin think it's gebruiken, prophetic. want ik denk dat het profetisch is namelijk. I think it can be understood that way. Ik denk dat het zo kan worden begrepen. So yesterday we spoke about experiencing prophecy and creating prophecy. Gisteren hebben we het gehad over het ervaren van profetie en ook het maken, het scheppen van profetie. And it's that second aspect that I think will trouble people. En het is vooral het tweede aspect, het scheppen van profetie, dat mensen in problemen brengt. On two aspects. Op basis van twee aspecten. One is, who's in control, us or God? Eén is bijvoorbeeld, wie is in controle? Zijn wij dat of is dat God? Does God create and define prophecy, or do we? Maakt God de profetie of doen wij dat? Who's in charge and who's in control? Wie heeft er de leiding en wie heeft er de controle? This is a vast and complex subject. Dit is een behoorlijk complex onderwerp. And I think it's one that many of us stumble over. En ik denk dat het er één is waar velen van ons over struikelen. This is not a new subject that I have dealt with. Dit is niet een nieuw onderwerp waar ik mee bezig ben. So a few years ago, the statement I'm about to make would be heretical. Een aantal jaren geleden zou hetgeen wat ik nu zeg als dwaalleer worden gezien. I want to suggest that God is not as powerful, as all-powerful as we think that God is. Ik denk namelijk dat God niet zo machtig is, zo almachtig is, zoals wij denken dat hij is. So I want to explain it in these terms. Ik wil het even uitleggen in de volgende term. God has decided to go into a partnership with humanity. God heeft besloten om in een relatie, in een partnerschap met de mensheid te gaan. Fallen humanity.
Met een gevallen mensheid. And the vast majority of that humanity are broken, sexist men. En de grootste groep van die zijn mannen of mensen die gebroken zijn en seksistisch zijn. Bad reputation. En ze geven God ook nog eens een hele slechte reputatie. And worse than those men En het ergste is aan die are the mensen, people that those men lead. En die mannen eigenlijk dus, het ergste daarvan zijn de mensen die die mannen leiden. So whether you begin with Moses or John the Baptist in the Old and New Testaments, In het Oude Testament kijkt naar bijvoorbeeld Mozes of Johannes de Doper. you have a sexist man taking care of a rebellious people. Dan hebben we seksistische mannen die zorg dragen over een rebels And God volk. gets the blame for all of that. En God krijgt de schuld over dat alles. And may I say that it's correct that God gets the blame because God sets up the story. En je zou natuurlijk ook kunnen zeggen, het is juist dat God daar de schuld van krijgt, want hij is toch degene die het verhaal So opzet. one of the objections that people will have De bepaalde argumenten die mensen tegen zullen hebben. when I say that we create prophecy Wanneer ik zeg dat wij degene zijn die profetie is creëren. that they believe that that takes away power or control from God and puts it into the hands of humans. Omdat die mensen dan aangeven dat het de macht, de controle van God wegneemt en het in de handen van mensen plaatst. And that is an anathema to most conservative Christians' faith. En dat gaat in tegen de meeste christenen en hun geloof. So connected to that, Daaraan verbonden, the other objection de andere kant van het verhaal, is that we have so much inspired statement to say that we are to keep away from the world. dat we heel veel citaten hebben waarin naar voren komt dat wij eigenlijk afstand moeten nemen, afstand zouden moeten houden van de wereld. In principle wrong to associate with Gentiles. Het is in zekere zin eigenlijk gewoon verkeerd om omgang te hebben met heidense mensen. Both personally and politically. Zowel persoonlijk, maar ook politiek gezien. So there is no way that we can create prophecy. Dus er is geen mogelijkheid dat wij degene zijn die profetie. So there are many creëren. objections, many arguments that people have against this concept. Er zijn dus eigenlijk veel tegenargumenten die mensen hebben tegen dit concept. But I want to argue that since 2014, for the past 8 years, this is where this movement is headed to. Maar ik wil zeggen dat de afgelopen 8 jaar, dus vanaf 2014, de beweging deze kant op aan het gaan is. This is the direction that we need to take. Dit is de richting die wij moeten gaan. We need to understand more clearly our role in the development of prophecy. Wij moeten onze rol veel beter begrijpen in de ontwikkeling van profetie. Now, the big stumbling block to all of this grote barricade daarvan is Ellen White, The Spirit of Prophecy. Ellen White, Geest der Profetie. But I want to suggest Maar ik stel voor that she is both our helper dat and zij our adversary. onze hulp is, maar ook tegenstand biedt. So what I want to talk about Waar ik het over wil hebben is the rights and wrongs of voting. het verkeerd, of het wel of niet verkeerd is om te stemmen, politiek. Now, I alluded to that fact yesterday. Ik heb het daar gisteren al kort even over gehad.
when I spoke about the recent election in France between Macron and Le Pen. Als ik het heb gehad ook over de recente verkiezingen in Frankrijk tussen Macron en Le Pen. And I tried to show us that prophecy was now going to be directed by those individual French citizens. En ik heb toen aangegeven dat profetie eigenlijk werd geschreven door die individuen in Frankrijk. We could discuss the midterm elections in the United States that are coming up this November. En we kunnen ook nadenken over de verkiezingen die in de Verenigde Staten zullen plaats gaan vinden na de zomer. That election is going to shape prophecy. En hoe die verkiezingen profetie zal gaan scheppen. We could discuss the personal is political. We kunnen dus gaan argumenteren. When you see what Elon Musk is currently doing. Wat bijvoorbeeld Elon Musk aan het doen is. And the ramifications of his purchase of Twitter. En hij heeft natuurlijk Twitter gekocht. En wat dat allemaal voor zal gaan brengen. So, as I said, in this discussion about the right to vote. In onze discussie over het recht hebben om te kunnen stemmen. This is a thorny subject. It's difficult to find a path through. Het is moeilijk om daardoorheen een weg te vinden. Het is een beetje stekelig. What I want to do is, I want to read some Ellen White quotes. Ik wil een aantal quotes van Ellen White lezen. I'm going to send a PDF document. Ik zal een PDF-document doorsturen. On the Zoom platform. This is a letter that was written in 1899. Dit is een brief die werd geschreven in 1899. And I think this letter epitomizes most people's view of Ellen White's position on voting. En het is een quote waarin veel mensen de zienswijze van Ellen White denken te zien over het onderwerp stemmen. Dat beschrijft het. So, this is a letter that was written in 1899 in Australia. Dit is een brief die werd geschreven in 1899 in Australië. It's a long 6-page letter. Het is een brief van 6 kantjes. So I have cut and pasted it and shortened it to a single-page document. En ik heb het naar een document van 1 pagina gereduceerd. So, as you read this, I think this will resonate with most of your views of the question of voting. En ik denk dat dit een stukje duidelijkheid gaat geven over het onderwerp stem. If not your current thoughts, at least your former thoughts. Misschien niet je huidige gedachten, maar misschien je To the teachers and gedachten managers of hierover. our schools. Aan de leraren en managers van onze scholen. I'm going to read the whole paragraph and then I'll allow the translators to translate each paragraph. Ik zal per paragraaf lezen en dan. To those who vertalen we teach de the rest. Bible in our churches and in our schools are not at liberty to unite in making apparent their prejudices for or against political men or measures. There are amongst us some who will thus be stirred to express their sentiments and political preferences
so that division will be brought into the church. Zij die de Bijbel onderwijzen in onze kerk en op onze scholen mogen zich niet verenigen om hun vooroordelen voor of tegen politieke mannen of maatregelen duidelijk te maken. Er zijn er onder ons die zullen worden opgehitst om hun gevoelens en politieke voorkeuren te uiten, zodat verdeeldheid in de kerk wordt gebracht. Next paragraph. Paragraaf. The Lord would have his people bury political questions. On these themes, silence is eloquent. Christ calls upon his followers to come into unity on the pure gospel principles which are plainly revealed in the Word of God. We cannot with safety vote for political parties, for we do not know who we are voting for. We cannot with safety take part in any political schemes. We cannot labor to please men who will use their influence to repress religious liberty and to set in operation oppressive measures to lead or compel their fellow men to keep Sunday as the Sabbath. De Heer wil dat zijn volk politieke kwesties begraaft. Over deze thema's is zwijgen welsprekendheid. Christus roept zijn volgelingen op tot eenheid te komen over de zuivere evangeliebeginselen die duidelijk geopenbaard zijn in het woord van God. We kunnen niet met zekerheid op de politieke partijen stemmen, want we weten niet op wie we stemmen. We kunnen niet met zekerheid deelnemen aan enige politieke plannen. We kunnen niet werken om mannen te behagen die hun invloed gebruiken om godsdienstvrijheid te onderdrukken en om onderdrukkende maatregelen in werking te stellen om hun medemensen te dwingen de zondag als sabbat te houden. The first day of the week is not a day to be reverenced. It is the spurious Sabbath, and the members of the Lord's family cannot participate with the men who exalt this day and violate the law of God by trampling upon his Sabbath. The people of God are not to vote to place such men in office, for when they do this, they are partakers with them of the sins which they commit while in office. De eerste dag van de week is geen dag om vereerd te worden. Het is een onechte sabbat en de leden van de familie van de Heer kunnen niet meedoen met de mensen die deze dag verheerlijken en de wet van God overtreden door zijn sabbat te vertrappen. Het volk van God moet niet stemmen om zulke mannen in het ambt te plaatsen, want als zij dit doen, hebben zij deel aan de zonde die zij begaan terwijl zij in functie zijn. Those who are Christians will not wear political badges. Zij die christenen zijn, zullen geen politieke insignes dragen. Let political questions alone. What can there be in common between these parties? There can be no fellowship, no communion. The word fellowship means participation, partnership. Laat politieke kwesties rusten. Wat kan er gemeenschappelijk zijn tussen deze partijen? Er kan geen sprake zijn van geen gemeenschap, geen communie zijn. Het woord gemeenschap betekent deelname. The party she's talking about is us and the political parties. Those are the two that she's referring to. Twee partijen die worden besproken in deze citaten zijn wij, ons en de politieke partijen waar ze het over heeft. Look how serious she takes this issue. Kijk hoe serieus ze dit onderwerp neemt. Those teachers in the church or in the school who distinguish themselves with their zeal in politics should be relieved of their work and responsibilities without delay, for the Lord will not cooperate with them. The tithes should not be used to pay anyone
for speechifying on political questions. Every teacher, minister, or leader in our ranks who is stirred with a desire to ventilate their opinions on political questions should be converted by a belief in the truth or give up their work. De leraren in de kerk of in de school die zich onderscheiden door hun ijver in de politiek moeten onverwijld van hun werk en verantwoordelijkheden worden ontheven, want de Heer zal niet met hen samenwerken. De tienden mogen niet gebruikt worden om iemand te betalen voor het spreken over politieke kwesties. Elke leraar, predikant of leider in onze gelederen die bewogen is met het verlangen om zijn mening te ventileren over politiek, moet zich bekeren tot het geloof in de waarheid of zijn werk opgeven. In the name of the Lord, I would say to the teachers in our schools, you are not called upon by God to engage in politics. In de naam van de Heer zou ik willen zeggen tegen de leraren op de scholen, jullie zijn niet door de Heer I aangesteld. call upon my brethren who are appointed to educate to change their course of action. It is a mistake for you to link your interest with any political party, to cast your vote with them or for them. Ik roep mijn broeders die aangesteld zijn om onderwijs te geven op om hun handelwijze te veranderen. Het is een vergissing om uw belangen te verbinden aan een politieke partij, om met hen of voor hen te stemmen. So that's the end of the letter. Dus dat is even het einde van het citaat, de brief. So this is 1899. Dit is dus het jaar 1899. We can loosely call this the 1888 period, where the Sunday law is being agitated. Heel ruim begrepen kunnen we dus ook zien dat dit de zondagswetperiode van 1888 is. It's a decade later. Het is wel 10 jaar later. And Ellen White has been sent to Australia. Ellen White is naar Australië toegestuurd. So the Sunday law issue, as it was being fomented in the United States, has died down somewhat. Dus het probleem over de zondagswet in Amerika is enigszins afgestorven. So the summary of this letter is that political issues should not be discussed. Maar je ziet toch wel dat het in de politiek naar voren komt. Dus Ellen White zegt, de politieke kwesties by the worden niet teachers in our besproken. schools. Niet door de leraren in onze scholen. In other passages, she speaks about ministers not discussing political issues. En in andere passages spreekt ze erover dat predikanten niet over dat soort dingen moeten praten, over politiek. She speaks about two parties, Ze heeft us and the world. Ze heeft het over twee groepen. Over ons en over de wereld. And she says that we're not to commingle with them. We zullen niet I met didn't hen quote samengaan. the numerous Bible passages that she refers to, but she uses quite a few. Ja. Ze zou over een aantal kwesties hebben, maar excuses. Keep separate, touch not the unclean thing. Hou je gescheiden, raak het onreine It's niet such a aan. serious issue that if a teacher engages in politics, they should be fired. Als er dus het is zo ernstig dat als er een docent met politiek bezig is, dat die zelfs ontslagen moet worden. And I want to suggest that Ik the stel majority voor- of people in this movement hold to this view. En ik ga ervan uit dat de meeste van onze beweging ook deze zichtswijze aanhouden. Thus saith the Lord, an open and shut case.
En zo spreekt de Heer een open, maar ook zeker gesloten zaak. And so, if that were true, Dus als dat nou ook echt waar zou zijn, then it would destroy this model that we are the plants. dan zou het model kapot maken dat wij de planten That we zijn. not only experience prophecy, but that we create it. Dat wij niet alleen maar profetie ervaren, maar dat we het ook maken. And that what we're supposed to do is just be observers. Wat er dan van ons wordt verwacht, wat we doen, is alleen maar toekijken. And somehow or another, En, God will control this world, the Gentiles, and God's will be done. en dan op de een of andere manier zou God dan de wereld bestuderen, de heidenen sturen en Gods wil zal uiteindelijk gebeuren. I want to suggest this mindset is one of the reasons people today struggle to accept the message. En deze gedachte, deze mindset, is een van de dingen die de mensen weerhouden, of waardoor mensen struikelen om deze boodschap van de beweging aan te Because nemen. what do we teach from Revelation 13? Wat leren we bijvoorbeeld vanuit Openbaring 13? Two parties he mentions here. Er worden daar twee partijen genoemd, Us and the political parties. ons en de politieke partijen. The political parties are the state. Politieke partijen zijn de staat. And we are the church. En wij zijn de kerk. So if we start getting involved in politics, Dus als wij met politiek bezig what do zijn, we become? wat worden wij dan? The dragon power. Dan worden we de macht van de draak. Staatsmacht. So that's why conservatives, like ourselves, Dus daarom zouden conservatieven, net als wij, maybe believed in the past, I don't know where you stand now. daarom zouden wij dus geloven. Ik weet niet hoe het in het verleden is en hoe het nu is. That when ADRA, I hope you all know what ADRA is. Dat bijvoorbeeld ADRA, ik hoop dat we allemaal weten wat ADRA is. Had its arm locked. Zijn arm op slot had. And was forced to sign up as an NGO, a non-government organization. En werd gedwongen om zich te laten registreren als een NGO. It agreed to strip out, I'm just going to say, all prophecy from its mission. Het heeft als een profetie van zijn missie geschrapt. But ADRA got in bed with the beast power. Dus ADRA zou nou in bed zijn gestapt met de And that's how beest. many Adventists, the conservative kind, view this subject. En dat is de manier hoe dan conservatieve Adventisten dit onderwerp zien. So this becomes a really significant and important issue, the church-state relationship. Het is een heel belangrijk onderwerp, namelijk het onderwerp van de kerk- en staatrelatie. Now, it's not my purpose in this camp meeting to develop this thought. Het is niet mijn doel om tijdens deze campmeeting deze gedachte te laten ontwikkelen. But I want to pose a question. Maar ik wil even een vraag in het midden stellen. A.T. Jones. A.T. Jones. Who or what is he? I don't mean his job title. Wie en wat was hij? We know he's a conference worker, of course. He's a high-ranking Adventist. Hij was een Adventist met een hoge functie. Conferentie. But what is he? Maar wat is hij? In the language of Revelation 13, his church. In de taal van de Openbaring 13 is And hij what de is he kerk. doing 11 years before this? En wat doet hij 11 jaar voordat deze brief wordt geschreven? If not meddling in politics. Hij was helemaal
druk bezig, ook met de politieke zaak. So this issue about church and state, I'm going to suggest, is not as straightforward as you may think. Dus dit onderwerp over kerk en staat is niet zo duidelijk, zo recht voor zijn raap als dat we denken. And it's a wrong idea of what we envisage a church-state relationship looks like. En het is een verkeerd idee, of hoe wij voorstellen Based hoe kerk en upon, staat eruit ziet, along with strong statements such as this, met sterke uitspraken, net als dit. bring us to the place that we say we are just observers, just students of prophecy. En ons op een plek brengen waarop wij dan zeggen, hey, wij zijn alleen maar toeschouwers van profetie. Look, if Biden gets in or Trump gets in, Kijk, als nou Biden erbij komt of Trump erbij komt, Macron or Le Pen, Macron of Le Pen, it doesn't matter, het maakt niet uit. because God's in control and the end will be what God's will is. Want God heeft de controle en uiteindelijk zal het toch wel gewoon zo zijn zoals hij het wil And hebben. we, with our superior intellect and pontification, can look down at these ants and just laugh at them. En wij met ons superieure intellect kunnen dan gewoon toeschouwen en kijken en ja, er zelfs een beetje om lachen. En de losse eindjes This is zien not an bungelen. insult. Dit is niet om iets grappig of But belachelijk te that maken. was Elder Jeff's position, his message. Dit is even heel overduidelijk te laten zien wat de boodschap van Sunday law's Jeff coming. was. We cannot stop it. De zondagswend komt eraan. Wij kunnen het niet stoppen. But now, Maar nu, if the personal is the political, als het persoonlijk ook politiek, if you is, begin to understand, als we beginnen I'm going to te say it this begrijpen, way. ik ga het even op een andere manier zeggen. The limitations of God's power, De limiet the die Gods macht constraints heeft. that God is under, God is door iets, and that's for another study. wordt door iets teruggehouden en dat is voor een andere studie. I'm not saying why that is. Ik zeg nu even niet waarom dat zo is. If it's by choice, God's choice, or that's just the way the universe runs. Als het door een keuze is, dan is het misschien ja, zo dat op die manier de universum draait. But I do want to warn each of us. Maar ik wil dat ieder van ons gewaarschuwd is. When you start heeding to the call that the personal is political, Maar als je verstopt voor de roep dat het persoonlijke when you start politiek is, considering that statement, als we dat niet nadenken over die uitspraak, it will lead you onto dangerous ground. dan leidt dat ons op I would not say it's gevaarlijke enchanted grond. ground, but Elder Jeff would. But it is dangerous. Het is gevaarlijk Because grond. when you start considering that you can influence and change prophecy, Want als wij denken dat we de profetie niet kunnen veranderen, niet kunnen beïnvloeden, by your vote, door bijvoorbeeld hoe we stemmen, bij you verkiezingen, begin to take the place of whom? dan welke plaats nemen wij dan in? And if you begin to take the place of God, En als wij dan de plaats van God zouden innemen, what do you become? wat word je dan? God, or like God. God of aan God gelijk? And that is the very definition of what cult, what belief. En dat is de definitie van welk geloof, van welke cult? Elder Tess would call them the four horsemen. Ouderling Tess zou het de 4 hoofdpersonen, If you're not horsemen, careful, noemen.
Als je niet oplet, you'll head into atheism. schiet je door naar het atheïsme. Not as an observer, Niet als een toeschouwer, but as a participant. maar als een deelnemer. So this is a dangerous study. Dit is een gevaarlijke studie. It's a dangerous message. Het is een gevaarlijke boodschap. And I don't think many of you, En ik denk niet dat veel van ons, of course, includes me, mij natuurlijk bij inbegrepen, have seen the danger het gevaar hebben gezien that has existed for the past 8 years, since 2014. This is where we are heading. Het gevaar hebben gezien dat er sinds 2014 al heerst. Dit is waar we naartoe gaan. When we were children, we thought as children, Toen we nog kinderen waren, dachten wij als kinderen. like a pagan religion. Net als een heidens geloof. If you lie, Als je liegt, the God up there will strike you down. dan zal de God die daarboven zit, zal je straffen. There may not be any rain. Er zal misschien even geen regen zijn. This is our perspective. Dit is ons perspectief. Only a couple of dispensations ago, a couple of years ago, Enkel maar een aantal jaren geleden, een paar dispensaties terug. but when I became an adult, Maar toen ik I began to think like an adult. toen ik een volwassene werd, begon ik ook als een volwassene na te denken. But with maturity comes responsibility. Maar met volwassenheid komt er ook een stuk verantwoording. And currently in this movement, Maar tegenwoordig in deze beweging there's a disconnect between the theory and the practice. is er tussen de praktijk en de theorie is er een kloof Maybe ontstaan. we're teenagers. Misschien zijn we tieners. We think we're adults, but we behave like children. We denken wel als volwassenen, maar we gedragen ons als kinderen. So I just want to summarize this point. Ik wil dit punt even samenvatten. The reason why this is a dangerous message, a dangerous study, De reden waarom dit een gevaarlijke studie is, een gevaarlijke boodschap is because if you misunderstand what I am saying, what I believe the truth is teaching, dat het is gevaarlijk wanneer als je datgene wat de waarheid leert, wat ik nu zeg, by understanding, I'm going to say the concept of partnership, het concept bijvoorbeeld van partnerschap. what do we call that? Hoe noemen we dat? Equality. Gelijkheid. But we've been focused upon gender equality. Maar wij hebben alleen maar nagedacht, gekeken naar gender. And you begin to see what I'm proposing here. Maar je ziet dat ik hier al voorstel You shall be as gods dat je als God gelijkwaardig zal zijn to your children. voor je kinderen. The whole principle is there in inspiration, just to be discovered. Het hele voorbeeld is er al in de inspiratie om ontdekt te worden. I'm not trying to minimize God. Ik wil God niet naar beneden brengen, niet. But I'm Minder trying to maken. make us understand our role in the great controversy. Ik probeer ervoor te zorgen dat we goed begrijpen wat onze rol is in de grote strijd. Eden to Eden Van Eden naar Eden begins now. begint nu. It's not in the future when you receive your crowns. Het is niet in de toekomst wanneer je je kroon ontvangt. The idea of us co-reigning with God, Het idee van ons dat we samen regeren, met which you'll God, read about as a theory, as hopefully a faith in inspiration, waar je in theorie over gelezen hebt, uit is inspiratie, something that you reject here in the present.
is eigenlijk iets wat je nu hier in de tegenwoordige tijd, in de Because who tegenwoordigheid, are you ehm, to claim such authority? dat wijs je eigenlijk af. En wie ben jij om zo'n autoriteit te claimen? What an audacious thought that you can control the future. Wat een rare, van een verkeerde gedachte dat jij denkt dat je de toekomst kunt beïnvloeden. And the problem is, inspiration is written in a certain way. Dat inspiratie is eigenlijk op een bepaalde manier geschreven. We discussed history and prophecy and what they were. We hebben geschiedenis en profetie bestudeerd en gekeken wat het was. Prophecy is just history with direction. Profetie is eigenlijk geschiedenis met een bepaalde richting erin. But if we don't recognize our role in history, our participation in this, Maar als we niet onze rol, onze deelname hierin is begrijpen. and we just say that we're observers, En we eigenlijk alleen maar blijven zeggen dat we alleen maar toeschouwers zijn. I'm suggesting now that you will fail the test. Dan stel ik voor dat we eigenlijk nu de test It's falen. not enough to observe. Het is namelijk niet genoeg om alleen maar toeschouwer te zijn. Because whatever it means, Want wat het ook betekent, the personal is political het persoonlijke is politiek. and the political is prophetic. En politiek is profetisch. A few years ago, Een aantal jaren geleden this movement discussed the fact that the king of the south would die. heeft deze beweging het feit besproken dat de koning van het zuiden zou sterven. I don't know what you imagine that would look like. Ik weet niet wat je erbij hebt voorgesteld, hoe dat eruit zou zien. But I can guarantee, Maar ik kan je garanderen, unless someone proves me wrong, als ik het fout heb, laat het me weten, that no one thought that Finland would join NATO as a consequence. dat niemand had bedacht dat Finland als consequentie daaraan bij de NAVO zou gaan. I bet that hardly of you even knew that Finland shared a border with Russia. Misschien waren de meesten wel niet eens op de hoogte van het feit dat Finland een grens heeft met Rusland. I mention this Ik noem dit nu eenmaal, because we need to really grapple with the importance of politics. we moeten op de hoogte zijn van politiek. Yesterday, I asked if people had questions. Gisteren zijn er een aantal vragen gesteld die we willen beantwoorden. Yesterday, I mentioned Roe versus Wade Gisteren hebben we het gehad over Roe versus Wade, die rechtszaak. and what's going on in the United States at this moment. En wat er nu in de Verenigde Staten aan de hand is op dit moment. And many people have come back to me and said, what's the movement's position on abortion? En velen van ons die hebben de vraag al gesteld aan mij van, hey, de beweging, hoe denkt die eigenlijk over abortus? Now, it would be easy to just answer a relatively simple question as that. Het zou makkelijk moeten zijn om zo'n simpele vraag te kunnen beantwoorden. I'm not going to do it. Ik ga het niet doen. And the reason is, De reden is dat I think it's important to understand the history of the last 50 years ik denk dat het goed is om de afgelopen 50 jaar goed te begrijpen. and the political mistakes that have happened. En de politieke fouten die er zijn gemaakt. Now, depending on what news stream you listen to or Even read, afhankelijk van welke nieuwszender u kijkt of leest, you'll see the conservative right as being portrayed as wicked, evil connivers, manipulators. dan wordt de rechtse kant van de politiek rechtse kant van de conservatieven wordt eigenlijk heel slecht afgebeeld I'm not als, saying that's right or wrong,
Ja, slechte mensen. But if you look on the side of the left, Als je dan bijvoorbeeld aan de linkerkant kijkt, the ones who are now screaming and crying, degene die nu aan het schreeuwen en aan het huilen zijn, what it is easy to miss, wat eenvoudig is om te missen to ignore, of om te negeren, is how we got here. is hoe we hier überhaupt zijn gekomen. And we can all blame Trump En we kunnen allemaal Trump de schuld hiervan geven, for giving us 3 supreme justices om ons 3 rechters in and de Hoge saying Raad te geven. he fulfilled his mandate We kunnen zeggen, hij heeft gewoon zijn taak volbracht, without understanding the role of the opposing side. zonder de rol van de tegenpartij goed te begrijpen. And the difficulties or the mistakes that they have made. En de verschillen en de fouten die ze hebben gemaakt. Now, depending upon who you speak to, Even afhankelijk van met wie je hierover spreekt. we'll go with one of those judges. We gaan het even hebben over een van die rechters. And we'll have 2 people asking them a question, the same question. 2 mensen die hem dezelfde vraag stellen. Don't you care about babies? Vindt u baby's niet belangrijk? Don't you care about women? Vindt u vrouwen niet belangrijk? You will understand the questions and the issues. We begrijpen allemaal de kwesties. And what does the Supreme Court judge say? Wat zegt de Hoge Raad dan? Not really. Nee, niet echt. I don't care. Daar maak ik me helemaal niet zo I zorgen don't over. care. Maakt me niks It's uit. not my job to care. Kan me niet schelen. Het is helemaal niet mijn taak om... What I need to do is understand. Wat ik moet What I doen need is... to do is understand the law. Wat ik moet doen, wat mijn taak is gewoon eenvoudigweg de wet goed interpreteren. Now, there's no pretending that people's view of the law is different. En we snappen natuurlijk allemaal, het hoeft niemand uit te leggen dat de kijkwijze, zienswijze van mensen over de If wet you want to verschillend understand is. why we are here today, Maar als je wil begrijpen dat als wij hier samen zijn, and what the issues at stake are, en wat de onderwerpen zijn die you need to have at least a basic grounding in American politics. als je ziet wat er nu eigenlijk op het spel staat, dan moeten we eigenlijk goed de geschiedenis van Amerikaanse To politiek try to kennen. understand why is we're here. En in eerste instantie goed kunnen begrijpen waarom we hier überhaupt zijn aangekomen. I'm not an expert. I'm Ik ben not geen an expert. American. Ik ben geen Amerikaan. And I don't claim to be an expert. Ik ben geen expert aan het worden. But we're not here today all because of Trump. Maar we zijn hier allemaal vandaag niet. Allemaal vanwege Trump. We're not here today all because of the shenanigans of the Conservative Party. Shenanigans is mischievous behavior. En we zijn hier niet vanwege het verkeerde handelen van People de did Republikeinen. not want to involve themselves in politics. Mensen die niet in de politiek zich willen mengen. And now we're beginning to see that politics is a life and death issue. En nu zien we dat politiek eigenlijk een leven- en doods onderwerp is. And whatever component or part the issue of Roe versus Wade has in prophecy, Een component dat Roe versus Wade heeft in profetie, whether it's large or small, it has a role to play. of het nou groot is of klein is, het heeft een rol te spelen. Het
speelt een rol. Some of us Enkele van ons will be able to participate in the political process. zijn hebben de mogelijkheid om in deze politieke American processen members. deel te hebben. De Amerikaanse, The vast majority leden. of this movement will not. maar het grootste deel van deze beweging heeft daar geen But a invloed op. study on what has happened in America over the past 50 years Maar als we zouden bestuderen wat er in de afgelopen 50 jaar in Amerika heeft plaatsgevonden, is important for all of us and instructive for all of us. dat is zinvol voor ons allemaal. Because it will help shape and direct your understanding, your role in this world. Want het helpt onze rol een stuk beter te begrijpen. So we've discussed letter 95, 1899. We hebben de brief uit 1899. We've discussed letter 95, 1899. Brief 95 uit 1899 besproken. And Ellen White has said, don't be involved in politics. En Ellen White zegt, meng je niet in de politiek. Don't be involved in the world. Meng je niet met de wereldse And if you bezigheden. do, you're going to be fired. En als je dat wel doet, dan word je ontslagen. This is the position that most conservative Adventists, most of this movement had a couple of dispensations ago. Deze overtuiging had een grotendeel van de beweging ook een poosje geleden. And now people are beginning to question the veracity of that mindset. En nu beginnen mensen hier vraagtekens bij te zetten. In our next presentation, In onze volgende presentatie we're going to look at Ellen White's perspective on voting in a different way, in a different time period. zullen we het gaan hebben over Ellen White's overtuiging over het stemmen, maar dan in een andere periode. And we're going to see that she's going to have a completely different position. It's the polar opposite. En je zal dan daarin zien dat ze daar echt een tegenovergestelde mening uit. So much for a thus saith the Lord. Tot zover voor een zo spreekt de Heer. It depends which Lord you want to listen to. Het hangt er vanaf naar welke Heer je wilt luisteren. So let's close with a word of prayer. Dus laten we ons afsluiten met een gebed. And we'll meet later in the day. En later vanavond zullen we elkaar nog ontmoeten. Lord God, we thank you Heere God, we danken u for being patient and merciful upon us om uw geduld en genade die u ons geeft. in our weakness, in our ignorance. In onze zwakheid, in onze onwetendheid, You winked. heeft u naar ons You closed your eyes. uw hand uitgestrekt. U heeft And uw we ogen thank ook you for binnen being gesloten. so patient, so gracious. We danken u, u bent echt zo genadig, zo geduldig voor ons. It's my prayer. Het is mijn gebed. I hope it's the prayer of everyone listening. En ik hoop dat het gebed is van ieder die meeluistert. That we will not lose our faith. Dat wij ons geloof niet zullen verliezen. That we might hold on to the truth. Dat wij de waarheid mogen vasthouden. As we see our role in this world. Als wij onze rol in de wereld zien. In some ways expanding. Op een bepaalde manier ook In zien some we ways uitvouwen. narrowing. We
En soms zien we het ook weer kleiner worden. Help us to be faithful and true. Help ons om getrouw en In waarachtig te Jesus' zijn. name. Dat bidden we in Jezus' naam. Amen. Amen.